De laatste keer dat ik checkte bij mijn aantal abonnees van het kanaal, zeg ik 11.992. Oftewel bijna 12.000. En af en toe vreeg je meestal wel eens van hoeveel abonnees hast. En de laatste tijd zei ik telkens van ja 12.000. Maar dat klopt dus eigenlijk net. Dus ik moet nog eens op zich voor die laatste 8. Om ervan te zwaargen dat er wel 12.000 ben. Zodat ik net meer hoef te leren over het aantal abonnees dat ik had. Het zou heel fijn wezen. Ik net meer hoe te leren. Want waar worden we leren? En dan vooral zijn abonnees. Dat komt toch altijd een beetje oorzaak van goh, die liegt er gewoon 8 bij. Hè? Ik lieg er gewoon 8 personen bij in principe. Hè? Zo mag ik beginnen. Maar toch, het viel gewoon net goed. Ik vind gewoon, ik wil die 8 personen wil ik net liegen, die 8 personen moet er gewoon wezen. Dus ik kan nog heel simpel doen en je hem dan nou oproepen om te zeggen van goh, abonneer zodat ik op de 12.000 kom. Maar ik kan natuurlijk gewoon meestal op zitten vreden. Ah, goeie, hallo, mag ik je wat vregen? Nee, want ik sta in gesprek. Oh, je bent in gesprek? Ja, ja, hè? Ik wil niet filmen. Oké, nou, dan geef ik even terug. Ja, graag. Ja, nou, moet je hè? Dat is echt fantastisch. Dat is echt, nou, ik eigenlijk hoop je dat het van in is zo. Geweldig. Ja, eerlijk zijn let ik zelfs net zo meer op het aantal abonnees. Vroeger was het vrij belangrijk, als kind bij YouTube. Dan weer, oh, we zijn al abonnees. Maar ze was gewoon elke keer scoren met een goede video. Dat is eigenlijk, tenminste als het reviews was, dat komt ook op deel. Is het net? Nee. Stil down. Oh. Zat je misschien wel weten? Wietje maak je dan net, denk ik. Maar ik ben dwaande met mijn motorrijbewijs. En ja, daarom mag ik weer theorie leren. Dus dan zit ik hier even te sjengeren bij dit geweldige, bij deze geweldige rotonde. En dit is een geweldige afslag hier. Hier zit een opleiding voor de fietsers en er zit zo'n roem aan boord. Nou, ik ga de bord nog net echt goed bestudeerd. Maar dan denk ik van ja, mag je nou inrijden als fietser hier? Ze beginnen gewoon gezien, dat gaat. Tot de vragen stellen ze hier, hè? Bij Tielbeke. Je hebt een indexaatje dan. Oh zo, dit is hier die hart al dingen. Die zit gebakken. Ik zit gebakken bij Tielbeke. Van bakker. Door die bakkerding of zo. Van bakker, van bakker naar chauffeur. Zo, dus wie is bakker? En toen is diegene chauffeur worden. Maar is het nog gebakken bij Tielbeke? Ik denk altijd dat ik zo'n soort badskippen zeg van, gewoon, dan kan ik dus altijd nog chauffeur worden. Dat kan altijd nog. Dat kan altijd nog. Vol. Vol. Is de vlag uiteen? Ja, zeker, ja. Goeiedag. Ben je wel abonnee of niet? Ja, dat is het. Ja, want ik zie je nou nog 8 abonnees. Oh, oké. Dat zit op 12.000. Ja, nee, helaas. Je bent al abonnee. Ja, Dus. Je bent al een van die over toe. Wees nou, dankjewel. Nou, vrij. De loterij ligt het mooi. Ook je wel lekker. Ook je wel heerlijk. Oh, stel even een stap. Ah, goeiedag. Mag ik je wat vragen, meneer? Wat zeg je? Mag ik u wat vragen, meneer? Ja, vraag je maar. Bent u al abonnee van de Friese Vloggen? Nee, maar ik kom van Australië. U komt uit Australië? Nou Ja. ja, dan moet u juist lid worden van de Friese Ja. Vloggen. Nee, nou, denk ik wel. Ja? De Friese Vloggen? Oh, wat luistert dit? Die had het zo erop, joh. Die iets en die verkeerde ding tegelijk. Het is echt een multitasken, die man. Misschien kunnen we tussen ook wel een vraag beantwoorden. Goeiedag, meneer. Zullen jullie naar Cambuur dan? We gaan vanavond naar Cambuur toe. Ja? Zeker, ja. Neem een stoeltje mee. Ik heb ook even een mijn stoeltje meenemen, toch? Ja, we hebben ooit daar een kaart voor gekocht. Maar nu is het wel zo dat de jeugd, de onder de 21 bijvoorbeeld, moet daar nog een aantal wedstrijden spelen. Er worden nog wat oefenwedstrijden gespeeld. Oh. Dus ik wil graag in die periode nog een paar keer op mijn eigen stoel zitten. Anders moet ik een klapstoel metnemen op de tribune. Dat Maar kan ga je ook niet. naar de onder 21 dan? Dat soort dingen. Verleden jaar speelden zij een halve finale tegen Feyenoord. En dat was een hele mooie wedstrijd. Dus als er een interessante wedstrijd is, graag. Ja. Dan ben je er gewoon bij. De stoeltje dat gaat er niet mee. Die gaat er niet mee. Nee. Nee. En als iemand eraan komt, ik ga er een GPS-trekker in zetten. ja? Op een klein plekje. Dan kan ik hem altijd weer terugvinden. Let maar op. En nog een laatste vraag. Ben je al abonnee van de Friese Vloggen of niet? Jazeker. Ja, ik heb een lijkje en een tom omheen. Dus ja. Nee, mooi. Nou, Ja. dankjewel. Nou, Succes. graag gedaan. Ja, fijn Nee, gedaan. ik ben wel, je bent Leeuwarder
als je of zo. Oh ja, op Facebook. Ja, Die gezellige, maar ik woon hier positieve dus niet, hè. Facebookgroep. Nou ja, dus nee, niet altijd, dat klopt. Maar ik praat, of ik versta Fries, Ja. maar ik durf het soms niet te praten. Oh nee? U Nee, durft maar het kijk, niet. U hebt een soort van nou- Friese schaamte. Nee. Nee, ik ben tweetalig opgevoed. Ja. Wel En, Fries? Fries? Ja? Ja, mijn ouders praten altijd Fries, dus dan neem je dat mee. Het wordt ook heel vertrouwd, vind ik. Ja. Het is heel vertrouwd. Maar joh, doet het zelf net te spreken. Ik dwar het zelf net te spreken. Dat is hartstikke best hoor. Toch dat ik. Ja. Ja. Spannend. Boetebreer en Brien. Nee, green cheese. Ja. Maar dat net is gin op riochte Fries. Nou, ik heb me er toch aardig afgedaan. Nou, Fantastisch hè? Ik zie wel net ook kijk nog altijd een green tea. Is dat eetbaar of is dat iets wat oedanem is? Ik zeg, Wat zei je toen altijd? bitterbrie en broene zoeker. Wie dit naar 6 gaan, die zegt dat zoelzoeker. Maar dat, Ja. ik weet niet Ja. of dat getolereerd wordt door je volgers. Wie zijn al van Boerderbree en Bebo-game, waar dat net zeker kan komen naar de Westereen? Ja, green cheese. Ja, dat weet ik niet. Misschien geen idee. Maar mevrouw, een vraag. Ben je al abonnee van de Friese Vloggen? Nee. Nee? Zie je dat dwam wel? Want ik ga nog 8 abonnees nodig. Dan ga ik er 12.000. Maar dan moet ik op mijn telefoon iets doen, hè? Ja, op YouTube. Ja. De Friese Ja. Vlogger op YouTube opzoeken en dan abonneren. Oh ja. Ik kijk wel heel vaak naar Chits Vlog. Oh, Chits voor. Ja, Ja. dat is de concurrent, hè? Ja. De concurrent, die mag eruit concurreren. Ja, ik ga wel even zoeken. Ja, zoek maar even en... Zo, dan gaan we zitten op Alwen, jongen, trainer. Zand again. Goedendag mevrouw. Dat is mijn nieuwe werknemer. Oh, je bent werknemer? Hallo. Hoe bevalt het werknemerschap? Tweede Zeer dag. goed. Het is een leuke baan. Ja. Het is ook contact met mensen. Mensen glimlachen als ze koffie drinken. Het is fijn in contact te zijn met mensen. En om ze een bakje koffie te geven is geweldig. Het is een mooie ervaring. Hoe moet ik het dan zien? Bent u een barista? Daar ben je In weer. opleiding waarschijnlijk. En trouwens, dit is een nieuwe opkomende artiest. Ik heb hem zojuist naar de neushoorn gebracht. Dit is zijn eigen liedje. Ja, meneer. Deze man heeft talent. Hij moet ontdekt worden. Ik heb het net gedeeld op mijn eigen Instagram. Mooi dat jij er nu bent. Hij moet Hoi, ja. bekend worden. Maar is dit jouw eigen liedje in het draaien? Miguel de la Margue, el cumbabrigo. Spaans? Ja, zeker. Ja, hè? Spaans, meneer. Ja, ik twijfel even tussen Portugees of Spaans. Maar, Nee, maar weet je wat meneer, mijn moeder komt daar vandaan van de Dominicaanse Republiek, mijn vader van Haiti. Maar ik ben op Curaçao geboren, maar muziek is mijn leven, echt waar. Ja, hè? Vanaf mijn 5 jaar ik heb mijn muziektalent ontdekt. En ik heb gezegd, nee, muziek is voor mij acteur. Het is mijn leven, gaat mijn levensdromen worden. Niks anders meer. Oké. Deze man gaat er echt wel komen. En wat is je naam? Wat is je artiestennaam dan? El Desafío. Hoe? El Desafío. Hoe spel je dat? Dat is... E-L-D-E-S-A-F-I-E-O. Oké, El Desafío, zeg ik het zo? Ja, El Desafío. Ja, El Desafío. Oké. Ja, nou succes ermee in ieder geval. Ja. Hey, en nog even een andere vraag, hè? Ja, Ben je weet je wat? al geabonneerd op de Friese Vloggen? Nee, nu. Ja. Ik ga dat nu doen. Ja, oké. Nu ben ik in het proces, maar ik heb mezelf met de goede mensen vandaag aangetroffen. Die heeft goed gehoord met de muziek. Hey, wie ben jij? Oh, ja, ik ben. Ja, de Friese vlogger. Ja, de Friese Vlogger, ja. Leuk. Ja. En waar ben je dan? Ja, ik vlog ook. Oh, ben je ook een vlogger? Martin Frankena. Martin Frankenaar. Ik heb een onderneming met Task Force One. Wat is dat dan? Ik werk met, al 23 jaar met probleemjongeren in Leeuwarden. Ja. Die komen van school, justitie, uit huis geplaatst, mensen in de bijstand. Ja. Ik heb geen subsidie. Ik heb alles gedeeld. Ze komen bij me, ze krijgen stagevergoeding. Kijk nu, En we doen heel veel tuinprojecten in de stad. Oh ja. En deze Maar man, nou komt, ik heb een nieuwtje voor jou. Oh, ja. jij gaat er komen. Ik heb een nummer opgenomen van Rob de Nijs, Open Einde. Ja. Die heb ik opgenomen in de studio van Nico Uithuizen van de Ja, Kast. ja. En die komt landelijk uit. En daar gaat Omroep Friesland een documentaire over maken, over het nummer en mijn jongens en waarom het nummer er is. Ja. Oh, Dus dat wordt fantastisch. ja. Ja. Leuk zeg. Ja, Ja. maar ik vind dat je het fantastisch doet. Nou, dankjewel. Echt Voor voortreffelijk. de positiviteit, Ja, dankjewel. je hebt een hele, ik hou van normen en waarden, heel erg. Ja, dat zegt bij mij wel waarom? Ja, mooi. Oké. Vind ik mooi. Dus dan ben je een voorbeeld en je maakt het verschil. Ja. Oh, mooi weer nou. Ja, dat vind ik echt mooi. Geweldig.
Geweldig. Misschien nog een beetje een onderbelicht, onderbelicht aspect in deze video is dat het fantastisch mooi waar is. Maar goed, ik zit nog steeds maar het idee natuurlijk dat ik... Goeie, zoek je wat vreemd mij? Sorry? Zoek je wat vreemd mij? Ik maak je een video hier. De kinderkappen of zoiets. Nou, wat vind je ervan, meneer? Wel een leuk ding. Ja, vind je het wel leuk? Ja, Jo, ben je toerist? ik ben toerist, ja. Waar komt u vandaan? Ik kom uit Limburg. Uit Limburg? Venlo. Ja. En ik vroeg me af, wilt u zich abonneren op mijn kanaal, de Frieske Vlogger? Ja, maar heb ik er iets aan? Ja, Ja, ik heb bijna 12.000 abonnees. ja, maar dat zegt mij niks natuurlijk. Het zijn allemaal Friesen waarschijnlijk die geïnteresseerd zijn in het Friesland en om wat dat daar denk ik allemaal wel, ja. gebeurt. Dus, En u komt uit Limburg, hè? ja, dus U wilt niet abonnee worden? nee, dank u. Nee? Nee. Dat is wel heel leuk hoor. Ja, Je krijgt er alles mee, hè? Ja. Je bent er nu maar een week, maar dan heb je Ja, misschien ja, gevoeld dat je iedere nou, dag ja, een beetje bent. ja dat is waar. Maar ik heb na een week heb ik het ook wel gezien. Oh ja? Ja, Nee. jawel. Maar hoe lang bent u hier nu dan? Een week. Oh, dit is de laatste dag? Ja, dat is de laatste dag, ja. Hier maar bent u dan door de hele provincie geweest? Of? Ja, nou, hier het zuidwesten. Oh, het zuidwesten. Ja, ja. Niet het noordoosten? Nee, daar hebben we niet. Daar kom ik eigenlijk vandaan. Oh, oké. Dat is een beetje het ruigere gebied. Ja, oké. Ja, hier is wel heel erg vlak. Ja, nee, daar zijn meer bomen. Oh ja, dat is wel opvallend dat hier heel weinig bomen staan. Ja. Alleen maar, Nee, dan moet je echt in het noordoosten zijn. Oh, Dat oké. heet ook de Friese wouden. De Friese wouden, hè, woud, ja. bomen. Oké. Nou, misschien Ja. nog een keer als we weer een weekje gaan. Toch weer terugkomen. Ja. Even naar Noordoost-Friesland, hoor. Dat is te Ja. halen, hoor. Oké. Oké, succes, hè. Dankjewel. fijne Hoi. dag nog. Dag. Het is een man die rent met zijn hart onder zijn arm, maar die rent met een meloen onder zijn arm. Want je hebt zo'n uitspraak van iemand die loopt met hoe noem je het, de hart onder, met een hart op zijn arm of zoiets, maar u hebt meer een meloen, hebt u. Dat klopt. U draagt een meloen met zich mee. Mag ik u vragen waarom u een meloen met zich meedraagt? Ja, die hebben we net gekocht op de markt. Dat verklaart al een hele hoop natuurlijk. Ja, een plastic tasje gaat het niet echt vasthouden. Dan breekt het zakje, dus vandaar hou ik hem in de hand. Ja. Nou, ik vind het een mooie, in filmtermen heet dat een prop. Hè? Het is een mooi prop zo. Ja toch? Ja, het straalt ook gezondheid uit, vind ik mooi. Ja. Shit, dan ben ik vierde keer gewoon tevreden om te abonneren. Hè? Hallo mevrouw, mag ik je wat vragen? Ik heb een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Want ik ken je wel, hoor. Ja? Van het internet dan neem ik aan? Of, Ja, klopt. Oké. Ja. Even kijken. Misschien heb ik iets gemist, maar Nee, dat wel. praat je ook Fries of versteer je ook Fries? Nee, dat niet. Verstaan wel? Jawel. Oh, oké. Nou, De Friese Geabonneerd. Vlogger. Ja, kijk hoeveel zijn? Ja, 11,9 hè, staat er. 11,9. Ja, dus het is nog niet helemaal klaar, maar... Nee, maar je bent er bijna. Oh yes, hey, dankjewel hè. Hey, vanavond. Heel fijn weekend, hoi. Zie je binnen wat oudere meisjes hier, die kijk misschien ook wel een beetje in deze scam binnenloeken. Goeiedag mevrouw. Ik ben ook op zoek naar de 12.000ste abonnee. Ik heb bijna 12.000 abonnees op mijn kanaal, de Frieske Vlogger. Ja. En ik ben nu op zoek naar iemand die zich wil abonneren, zodat het nummer 12.000 er is. Ja, maar wij komen uit Brabant. Oh ja? Ja. Maar dat maakt niet uit hoor, dan kunt u wel abonneren. Ja, dat zou kunnen, maar toch kan ik dat niet doen. Nee hè? Nee. Waarom niet dan? Nee, ja, ik lees sowieso al niet veel. Ik geef niks om de krant. Nee hè? Nee. Nee, maar dit is een YouTube kanaal. Ja, de hakken in de gaten. Oh, oké. U gaat weer terug naar Brabant? Ja, morgen. Oh, morgen, oké. Wij liggen in Elslo op de... De Vrije Vogel zitten we. Ja, de Vrije Vogel in Elslo. Wat is dat dan? Dat is een... Dat is een groepsaccommodatie, een B&B hotel. Oké. Super. Maar wilt u zich anders abonneren op de Frieske Vlogger? Nou, wat zijn de kosten voor de Friese Vlogger? Niks. Niks, gewoon helemaal niks. Nee, helemaal niks. Het is gewoon een knopje drukken, abonneren en het is klaar. Ja, en wat houdt er dan in? En dan krijgt u af en toe een melding dat ik een nieuwe video gemaakt heb. Oh, Ja, grappig. ja toch? Dat is eigenlijk best wel grappig, ja. Ja. Nou, onze zoon die woont hier in Leeuwarden, dus misschien is dat wel leuk om af en toe iets te zien van Ja, Leeuwarden. misschien kun je hem een abonnement cadeau doen. Dat zou ik kunnen doen. Als hij gratis is, Ja, dan het is gratis, doe ik. in principe. Ja, anders doe ik het niet natuurlijk. Het is een vreemd cadeau, maar het kan. Is het een cadeau? Ik weet het eigenlijk niet. Nee, denk ik niet. Ik denk niet dat het een Het echt cadeau is dan dat u misschien erop attendeert. Zo van, hé, er is iemand in Leeuwarden, die heet de Frieske Vlogger en die kun je volgen / abonneren. Ja, oké. Nou, Ja. druk maar op een knopje dan. Ja, druk op een knopje. Ja. Is gelukt nou. Ja, nu is het gelukt. Oh, klaar. En Ja. wanneer kan ik dat dan zien? En wat krijgen we dan? Een bos En een bos bloemen of, bloemen. Stuur eerst maar een of een adres. doosje chocolade, witte In chocolade? ieder geval Bonbons. een t-shirt van de Frieske Vlogger. Oh, kijk. Kijk eens aan. Met de vlag erbij. Een dag kan niet meer kapot. Nee. Geweldig. Dit is een tandem, een elektrische tandem. Wat cool.
Tegen dank voor het zien naar deze video. Liken, delen, abonneren. En dan ja, nog een weekend. Goeie Pinksteren. En dan heel nog een weekend. Weekend.